Hallo, wij zijn op Chambori in Zuid-Korea en we hebben net te horen gekregen dat wij moeten vertrekken door een tyfoon. We vinden het heel jammer, want we hadden het hier heel erg naar ons zin, ondanks de hitte. Het is een beetje chaos, aangezien we niet te veel tijd hebben om alles op te ruimen. We vertrekken waarschijnlijk morgen, maar we weten niet hoe net. Oh jee, wat een geplaagde Chambori. Na de hitteslachtoffers, de gebrekkige bevoorrading, een muggenplaag en berichten over de chaotische organisatie, nu nog een tyfoon erbovenop. Die hevige storm wordt pas binnen 3 dagen verwacht, maar maakt al brokken in China en Japan. En dus besliste de organisatie geen verdere risico's en de overgebleven 40.000 scouts voortijdig van het kampterrein te evacueren. We snappen het wel dat ze het hebben beslist, want in Japan zijn er al 60 gewonden gevallen door dezelfde tyfoon. We vinden het wel super jammer dat we moeten vertrekken, want iedereen is echt nu gewoon aan het geraken aan het weer en zo. Dus dat is mega jammer dat dat net nu valt, want dan gaan we ook de vibe van heel de Chambori verder nog missen. De Britse en Amerikaanse scoutsdelegaties besloten 2 dagen geleden al om het terrein te verlaten, maar dat lag meer aan de gebrekkige omstandigheden. Nu gaat het dus om een volledige evacuatie. We moeten wel geëvacueerd worden en er zijn in mijn groep heel veel mensen die schrikken ervan hebben dat de evacuatie ook gaat fout lopen, zoals het al een paar keer is gebeurd. Maar dan was het geen evacuatie, dan was het terugkeren van een openingsceremonie of naar de openingsceremonie gaan. De meer dan 1200 aanwezige Belgische scoutsjongeren zouden vanaf 9 uur morgen vroeg plaatselijke tijd op bussen richting Seoul vertrekken. Er is hen wel gevraagd om niet meer rechtstreeks met de pers te praten. In de reacties die we tot nu toe ontvingen, klinkt vooral de teleurstelling dat de Chambori op het terrein voortijdig wordt afgeblazen. Normaal gaan we allemaal samen een beetje in Seoul samen zitten met andere landen, zodat we wel nog een beetje dingen samen kunnen doen. We hopen dat we nog een stukje Chambori hebben in de hoofdstad. Ja.